Goedemiddag. Goedemiddag. Kan ik u ergens mee helpen? Ik wou een dier kopen. Aan welk dier had u gedacht? Een vogel. Dat treft. Ik heb vandaag net een vogel binnengekregen. Kijk u eens, een prachtige vogel. Dat is heel geen vogel. Hier staat anders vogel. Dat is geen vogel, dat is wat het is. Het is geen vogel. Het is een vis. Dat zeg ik, het is geen vogel. Dit is daarentegen wel degelijk een vogel. Dat zijn 14 vogels. 14 vogels. Het zijn de laatste die ik heb. Het zijn bruine vogels. 14 bruine vogels. Voorlopig krijg ik geen bruine vogels meer binnen. Wat gaan we dat geintje kosten? 14 bruine vogels, aanrezon van 1,95. Dat is dan op de kop af 27,30. Daar heeft u dan een hele fijne partij vogels aan. Wat is dat? Dat is de voederbak. Daar gaan de vogels het voer uit eten. Wat doet u nu? Zo schuift de voederbak door de hele doos heen, zodat alle vogels hem tenminste één keer kunnen zien. Dus even kijken, voederbak komt op 8,95. Dat is in totaal dan precies 34,45. Zo ligt. Dank u wel. Dank u wel. Zal ik de bond er ook nog even voor u op vasttepen of is het een geschenk? Nee, het is voor mezelf. Alsjeblieft, veel plezier ermee, zou ik zeggen. Dank u wel. Goedemiddag. Goedemiddag. Zo, 14 bruine vogels. Daar kan de schoorsteen wel weer even van roken. Thank you.
Goedemiddag. Goedemiddag. Is er iets niet naar wens? Ik kan deze dieren niet velen. De bruine vogels vinden anders de laatste tijd nog wel gretig aftrek. Een ander dier zou me desalniettemin liever zijn. Had u een bepaald dier in gedachten? Ik heb vanochtend net een tamme visarend binnengekregen. Doet u mij maar de fret. De fret. Kijkt u eens. De fret komt op 17,50. Wilt u voor het resterende bedrag een tegoedbon? U kunt er ook een eekhoorn of een muskusrat bij krijgen. Ja, dank u wel, zeg. Over de eekhoorn zijn me minder gunstige berichten ten horen gekomen. Om over de muskusrat maar helemaal te zwijgen. Dan wordt het voor u de tegoedbon. Hoe heet de fret? Anton. Veel plezier om mijn zak te zeggen. Dat zal wel lukken. Goedemiddag. Goedemiddag. Zo, die zien we niet meer terug. Aan de fret heeft tot dusver geen enkele klant zich nog een bijl gevallen. Goedemiddag. U bent al aan de beurt, hoor. Komt u maar naar voren. Dank u. Waar mag ik u mee van dienst zijn? Ik zoek een fret. Dan treft u het niet. Ik heb de laatste fret net vanochtend verkocht en krijg voorlopig ook helemaal binnen. Nou, dan ben ik mooi mee in de aap gelogeerd. Zijn 14 vogels misschien iets voor u? 14 vogels? Daar zeg ik geen nee tegen. Zal ik de doos voor u dicht tapen? Nee, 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 doet u geen moeite. Het is voor nu meteen. Nou, laten we hem toch hopen. Daar gaan we, Anton! Zijn die jonge benen niet om te dragen, Anton? Doe maar, Jorrie, doe maar, doe maar. Laat me zien dat je er plezier in hebt, Anton. Doe maar, Anton. Kijk eens en of ik kan zwemmen. Anton. Lerenwinkel, goedemiddag. Wat lief? De fret doet het niet. En u bent nu bij de speelgever. Heeft u wel eerst voorgewassen? Gewoon eerst even in laten weken om wat water te laten wennen, dan kunt u gelijk door naar het diepere gedeelte. Doet u dat maar. Ik zou zeggen, succes ermee, hè?
Je zou er de kost moeten geven, die figuren die alles uit moet leggen. Het is goed hoor.